Sinds afgelopen zondag draaiden diverse DJ's 24 uur per dag muziek voor het goede doel. Vandaag, 24 december, werd het Glazenhuis gesloten en werd het totaal opgehaalde bedrag bekendgemaakt. En de bekendmaking van het eindbedrag werd gedaan samen met burgemeester Blanksma. Ja, ik zie jullie kijken ook mee. Ik heb ook het laatste uur echt met jullie meegekeken en ik ben er stil van, Ruud. Wat een compliment. Ik vind het echt, voor die 1400 kinderen, de 100ste mensen die van school meegewerkt hebben. Ja, fantastisch. Ik denk als je 5 keer 5 dagen, 120 uur, op deze wijze, zo verbindend, zo, waar je stil van wordt. En Joop Vos zong het inderdaad prachtig. Hè, kansen voor ieder kind en iets doen voor een ander. En juist in deze tijd, ja, dan kan ik alleen maar zeggen, god, jammer dat het corona is, want we zouden er allemaal bij willen zijn. Het is een compliment waard. Het is iets waar je als stad, als burgemeester trots op bent, dat dit soort initiatieven in zo'n laatste schoolweek, een laatste week voor het scheiden van de markt, als je het hebt over het jaar, dan is dat een compliment, Ruud. Ik zou willen dat je dat aan iedereen doorgeeft. Het was niet alleen leuk om naar te kijken, maar vele DJ's vonden het ook leuk om te doen. En staan ook alweer klaar om volgend jaar weer mee te doen aan de tweede editie. Jij bent een van de kandidaten geweest die de laatste 24 uur hebt mogen maken. Dat klopt inderdaad, ja. Wat vond je ervan? Het was echt een vogelvlucht. We zijn er gisteren om 12 uur 's middags ingegaan. En het lijkt net alsof we 3 uur hebben gedraaid en het is alweer 12 uur 's middags. Het ging zo snel. Het komt omdat we constant mensen hebben die muziekjes, liedjes aanvragen, die met ons bellen. Hele emotionele dingen, hele leuke dingen, heel veel geld. Die 24 uur was zo voorbij. Was echt zo voorbij. Zijn waren nog bijzondere dingen die nog even zullen bijblijven? Of? Kijk, in het begin draai je wat de mensen willen horen en dan draai je vooral verzoeknummers. En dan ben je met de mensen buiten het glazen huis bezig en dan draai je voor zo'n 100 streamers. Maar tussen de uurtjes 3 en 5 s'nachts dan draai je voor een man of 15 die heel trouw volgt en kijkt en draai je eigenlijk meer voor een hechte groep. En die uurtjes die eigenlijk het zwaarst zijn, die 3 tot 5 uur s'nachts, die zijn ook wel het mooiste. Omdat je dan echt tot elkaar komt. Maar wat bracht 6 dagen radio maken dan op aan een eindbedrag voor de 2 goede doelen? Het eindbedrag van het Glazenhuis 2021 overhandigen. Beertje, pak hem aan, kun je hem zien? En jij mag hem zo meteen aan de DJ's geven. En de DJ's gaan zo meteen de check overhandigen. Paul, kom er even tussen staan hier. Hoppakee. En we gaan bekendmaken het eindbedrag van het Glazenhuis in het jaar 2021. Jullie applaus is voor dit enorme bedrag. Beertje, geef hem maar. Het eindbedrag 2021 van het Glazenhuis is in totaal 26.192 euro. Applaus. Wat zijn we trots en wat zijn we blij. Wat zijn we blij met al die donaties en al dat geld. 26.192,95 cent opgehaald. Als directeur van de Corollus, apetrots lijkt mij. Apetrots, van tevoren nooit verwacht, want we hadden het gevoel, we gaan een glazen huis starten, we gaan het beginnen. En als we 10.000 euro bij elkaar kunnen inzamelen, dan is dat hartstikke mooi. Maar wat ik net ook bij de afsluiting zei, is wel heel belangrijk. Je zoekt de verbinding. Je zoekt de verbinding met de leerlingen, met de ouders, met alle betrokkenen. En met de stad Helmond. En dat is gelukt, denk ik. En mensen hebben het glazen huis omarmd, hebben die 2 goede doelen omarmd. En dan krijg je zulke geweldige resultaten. En daar zijn we natuurlijk heel blij mee. En dat maakt me trots. Hoeveel leerlingen hebben in totaal aan dit project meegewerkt? Ik denk dat ruim 1000 leerlingen meegedaan hebben en gedoneerd hebben, bijgedragen hebben aan de sponsorloop die nog plaats moet gaan vinden, maar al mee willen gaan doen aan de sponsorloop. De filmmiddag die we gepland hadden. Dus ruim 1000 leerlingen hebben echt actief geparticipeerd van de in totaal 1400 leerlingen die hier op school zitten. Dat is mooi. Dan heb ik nog een laatste vraag volgend jaar weer. We komen terug en we gaan het Glazenhuis ook in 2022 organiseren, natuurlijk. Dankjewel.